Onze toptip voor mensen die last hebben van artrose in de handen is de volgende. U hebt vast wel eens te horen gekregen dat het goed is om in een zacht balletje te gaan knijpen. Dan ga je dus deze oefening doen op het moment dat je last van artrose hebt. Nu is onze vraag aan u, hoe gaat het als u dingen moet uitwringen als u artrose in uw handen hebt? Het antwoord daarop zal meestal zijn dat dat niet zo denderend gaat. Waarom? Uitwringen is niks anders dan het knijpen combineren met het draaien. En het knijpen is juist iets waar je bij artrose veel klachten van krijgt. Waarom zou je iets doen als oefening als het je in je dagelijks leven veel klachten veroorzaakt? Dit is niet iets wat je kunt trainen, maar het zorgt alleen maar voor meer irritatie. Dus onze tip met dit balletje is, vergeet het en ga deze oefening niet doen. In plaats daarvan kun je veel beter gaan werken met twee knikkers. Zorg dat je twee knikkers pakt die binnen je handpalm passen. En wat je hiermee kunt gaan doen is dat je op een hele rustige manier rondjes kunt gaan draaien. Dit zorgt ervoor dat je alle gewrichten van je hand op een hele rustige manier mobiliseert. Je zou zelfs kunnen proberen de andere kant op te gaan, waardoor je meer moet bewegen met je duim. Maar door dit te doen, een paar minuutjes per hand, een paar keer per dag, bij voorkeur ook in een teltje met warm water, omdat dat de bloeding wat meer stimuleert, kun je op een hele rustige manier je hand mobiliseren.